Met fjouwer hier, wie er angst was aan het dwarsfeest in Tienkerk. Ja, klopt. We hadden er enorm volle zin in. We zijn maandag al begonnen met het volleybal en juster met het kietsen. En beide geslaagde, gezellige, drokke jongen. En we zijn nu hier in de stritten. En vreed hebben we versierde wijn. Nee, die hebben we net meer. Er zijn zoveel eisen van de verzekering qua yield, qua eisen voor de karren, van de hekken erop, veiligheidsgordels. Eigenlijk kunnen we dat net meer nakomen. De verantwoordelijkheid ligt bij de chauffeurs. En bij u eigenlijk. En we zijn van als feestcommissie willen wij en kunnen wij die verantwoordelijkheid net dragen. En dan willen we ook net bij de chauffeurs lezen. Dus we hadden verkozen om versierde stritten te doen. Ja, topoplossing. Want ik denk dat op deze manier komen net al in de orders van de band in beeld. Maar eigenlijk de hele stritten komt een beetje in beweging. Hoe bedoel je dat? Nou ja, je ziet wel, er wordt een liedgroep wordt wat opzet. En daar reageert eigenlijk de hele strit op. Van jong tot en met oud. Dus dat is wel een goede oplossing. Ik denk de hele tijd van het is weekend, maar nee, het is maar woensdag nog. Maar ja, de uitbundigheid en de sfeer zit er echt in. En ik ben echt onder de indruk van wat de mensen gedaan hebben. It's amazing, darling. It's amazing. En hier zijn we bij het verkeerspark. En er zijn 14 verschillende gebieden. En alle straten hebben echt fantastisch hun best gedaan. Ik ben heel erg onder de indruk. En we gaan naar de volgende straat. Nou, ik vind het heeft voor- en nadelen. Aan de ene kant, qua voorbereiding vond ik het heel leuk. Vooral dat alle buurtgenoten erbij betrokken waren. Dus echt van jong tot oud heeft meegeholpen. Dus dat is super. Vanavond merk ik dat het een beetje zoek is. Want je wil graag hier in de buurt zijn, maar je wil ook graag door het dorp fietsen. Dus je kan jezelf niet opknippen. Dus dat is een beetje lastig. Maar ik vond het wel heel leuk om ook in de rest van het dorp te kijken. Een blijvertje? Ik hoop het al. Als ik de reacties zou wat verneem, dan denk ik het wel. En van u zuid ek. Dus als het aan zijn jong Aron is, ben we heel erg benijd wat het al hier, wat de sfeer en wat de meesten voelen.